Ik ben Femke Ilstra. Ik ben saxofoniste. En ik kom oorspronkelijk uit Stiensgeer, Friesland. En ik ben al best lang in de Randstad in Amsterdam. Ik heb Skofje in Utrecht wennen. En ik ga dan het conservatorium studeren. En ik ben sinds 2008 ben ik daar klaar mee. En ik speel hier en daar in binnen- en in buitenland. Echt meer puur toeval dat ik soms dan wist dus een beetje onder het rommelen op internet. En ik kwam een gedicht ergens zien van Tjeerd. Ik weet niet meer hoe en wat, dat is net echt hinging, maar wel zo van, oh, dat is wel wat. En het sprak me heel erg aan, zijn stijl. En toen kwam ik op zijn website terecht. En daar zie ik in waar de wijk kwam oorspronkelijk. En het is een beetje hetzelfde om jou in de werkwijk kom. En toen gingen we me wel een lampje branden, want ik wilde al iets mee doen. Ik kom uit Friesland en ik ben natuurlijk wel verhoezen nou, maar dat was ik wel eens, en dan juist ik wil weer eens terug, en maar was dan weer terug. En dat is dan een beetje de vraag en dan wil ik ook graag iets mee doen met het onderwerp. En ze hadden dat van ja, het is mijn man, dat wat ik iets mee doen, dat is wel echt iets te gek werk in. Ik kwam bij Tjeerd thuis in Amsterdam en ik zei tegen Tjeerd, ik wil wel even wat spelen voor die. Dus we gingen met z'n tweeën op de bank zitten in de huiskamer. En ik hier wat spelen en Tjeerd viel helemaal stil. En hij zei, nou, het spreekt me voortdurend tot om in het, zeg maar. En dat ging bij hem heel diep, merkte ik wel. En toen dacht ik mezelf, ja, dit is geweldig. Want als twee mensen elkaar net kist, maar dat is toch bij elkaar op de bank zit thuis en dat er dan dat er iets gebeurt. Iets emotioneels. Dus dat is wel iets bijzonders. En toen hadden we allebei de dag van ja, hier mag we zeker wel wat met doen. Ja. We kunnen heel verschillende dingen doen met dit project, met dit boek en de cd. Want Tjeerd zit meer in de schrijvershoek, ik zit natuurlijk in de muziekhoeken. En Mirka, de kunstenares, die zit natuurlijk heel erg in de galeries. Dus we kunnen het op alle plakken en alle mogelijke manieren willen we dat graag aan iedereen zien laten. Want ik ben natuurlijk heel gerust op dat we dit maken gaan met z'n draaien. En het voelt echt als een bandje. Waarschijnlijk wordt het in Friese kerkjes, in galeries, per duur bijvoorbeeld hebben we een presentatie van de cd en boek in Amsterdam. Dus we gaan van alles doen, zeker.